Netbeheerder Tennet skrast de plannen voor de oanlis van een nieuwe heegspanningsleiding door de provincie. De leiding is net meer nodig omdat er in de Eemshaven bij Delfzijl minder elektriciteit produceren wordt als tocht. 60 huishoudens hier oors verhuizen moeten vanwege de leiding. In Vrouwbuurt is van de maand de geerwerkingsskolle de Vierlepper officieel openen. De skolle, met 84 leerlingen, is ontstaan door een fusie van de Iepenbierenskolle de Hoornwiezer en de christelijke skolle de Batte. Apart van elkaar hien de skwallen geen toekomst meer. Wetterskip Friesland zal biogas leveren om de nij te bouwen Wettercampus en het gebouw van 4 Friesland in Ljouwert. Het biogas komt uit het slip van de wetterzuivering. Het gaat om een proef. Friesland is het eerste wetterskip in Nederland dat gas levert. De belangrijkste internationale grutmaster karate is dit weekend in Ljouwert, de Japanner Yoshimi Inoue. Als coach had er 15 wereldkampioenen op zijn namen staan. Hij is voor het eerst in Nederland. Juster had de grutmaster een training doen aan de beste karateka's. Vannacht 5 graden, een zuidwestenwind en een lietse kans op een bui. Morgen wisselvallig waar, maar buien en ik kans op zinnen. Een krachtige wind uit het zuidwesten en het wordt 8 graden.